Hoe gaat een dotterbehandeling? Hoe ziet een stent eruit? Dotter- en stentbehandeling. Met een dotterbehandeling wordt een vernauwing in een kransslagader opgerekt. De bloedvaten rond je hart heten kransslagaders. Ze zorgen ervoor dat je hart genoeg zuurstof en voedingsstoffen krijgt. Maar bij een vernauwing lukt dat niet meer. De arts behandelt de vernauwing via een katheter. Dit is een slangetje dat door de bloedvaten kan. De arts verdooft de plek waar de katheter het lichaam ingaat. Dit kan een slagader in de pols of lies zijn. Bij het dotteren gebruikt de arts contrastvloeistof. Door het inspuiten van contrastvloeistof kan de arts zien of de katheter op de goede plek in de vernauwing zit. De katheter heeft aan het uiteinde een ballonnetje. Dit ballonnetje blaast op en loopt daarna weer leeg. De arts doet dit een aantal keer, net zolang totdat het bloedvat open is. Om een bloedvat goed open te houden, is meestal een stent nodig. Een stent is een hol buisje van metaal of kunststof. Het lijkt op een veertje dat in een balpen zit. Als de stent op zijn plaats zit, kan de vaatwand niet meer terugveren. Zo blijft de slagader open. Na de behandeling drukt de verpleegkundige het gaatje in het bloedvat in de lies of pols dicht. Daarna sluit de verpleegkundige het gaatje met een drukverband of speciaal dopje. Wil je meer weten? Kijk op onze website of chat met een van onze voorlichters.